Eis yn ist na neachgan. Had Jees bjarstach van de stadion enigste a tien gan na herrig an ju. Eis na bjark a elana janach. Savaltje. Copy, yep. Taxi! Hallo, is FilmG in Theoste Hotel Hebrides. Theost? Theoste? Toorten show. Jacob fatse huk show hoeka. Gierig davliene. Davliene? Eens mis je zorgen dinje. Arash ans ne stoutjen enigtje, weer zo da jachken. Has niet gejorechting. Tjegen das na. Juist, gaat je wel zijn dollar niks. Copy. Copy. Hallo, faaltje je theestal na herrig. Nes, Jacob fatse huk show hoeka. Gaat ik je nach 3 bliene? 3 bliana. Erash is een staartje nenichtje, wil ik zo 3 schachken. Ach, je zet hij stellen naar herren gegaan. Oh, wow. Ken je boch? En je show in te stalen? She, come on, jihakjar? Oh, gaan je kalf jaar? Ja, Koffie. Zo goed. Koffie. Mijn doch is kunnen die kaffe haar shop. Allereerst in de neelken de herring. Haast. Gaan de merken niet gaan. Oh yes. Ga neel en herring maken jullie. Jackie in show nes. Doe kruidje mangal. Right. Arash ans de staartje enigtje, die me alleen maar te garakem, geet wutse watin, agus bij vask miauw eigen, dus bij me het heeft helemaal kruidje wikking. Oh, ha visakim kurish ha shinakoloch. Ai, vakarakim mar shinakim heen en ur. Zo JV's in dinje shen a kuur te ikke. Toor a shars en tel, a heking Arash ans de staartje enigtje, en jouw pest is side wie Ga je ganje. Wie zin je kunt poet in de taal maken je? Jamie Kenze. Wel, gaan we misschien kado da besto. Jea show nes. Panel kale hisakim ma charo aan er ka you.